Avengers, eindelijk. We hebben hem gezien. Yes. We hebben genoten. Ik heb genoten, sowieso. Ja, het testosteron gehad was weer zwaar hoog in die film. Ja, zeker. Dat was echt helemaal... Ja. Maar het verhaal vond ik net niet... Je kon het heel... Je kon alles voorspellen wat er zou komen. Het was gewoon een voorspelbare... ik wil niet zeggen Disney film. Ik vond het een Marvel. Ja. Film, typische Marvel film, dat is vaak wel oké. Wat is een typische Marvel film? Typische Marvel film, ja, ik weet niet eens hoe ik het zou moeten precies omschrijven. Mm-hmm. Het is gewoon echt het over de top gehalte. Nu zijn het ook allemaal superhelden, dus eigenlijk moet het ook wel. Ja. Maar het verhaal vond ik net niet, je kon het heel, je kon alles voorspellen wat er zou komen. Het was gewoon een voorspelbare, ik wil niet zeggen Disney film. Maar ja. Het was gewoon een avontuur en bij een avontuur hoort een bad guy, ja. Hoort een slechterik, hoort een einde, hoort een Hollywood einde en ja, dat precies. Is een beetje. Een 12 plus Disney, ja. Een beetje. Nou, eigenlijk wel hè. Dat ik geef het ook 2 Oscars. Ja, ik ga geen 3 geven, want het is niet de beste film die ik ooit heb gezien. Nee. Het is wel een van de betere striphelden films eigenlijk. Dat wel, ja. Want ik had wel in het begin moet ik zeggen, ik vind altijd een film moet draaien om 1 superheld. Snap je? Ja. En films, ik heb wel eens films gezien waarin in één keer 2 superhelden in die film kwamen. Toen, ja, dan wordt het verhaal wat slechter, want dan moet je het verdelen over 2 characters. En ja, nou had je een heel team van 5 helden of zo, of ja, 6. Klopt. Weet je, en dan ga je toch afvragen van gaat het niet ten koste van het verhaal. Maar ik moet zeggen, in deze film hebben ze het goed gedaan. Ze hebben eerst elke character een eigen verhaal gegeven. Klopt. Daarop gefocust. En later komt het allemaal bij elkaar. Dus ik geef het om die reden 2 Oscars. Sowieso. Ga naar de cast. Ja, de cast geeft 3 Oscars. De cast is wel gewoon is goed. Ja. Robert Downey Jr. Ja, oh. Die hebben nog meer. Die gast van Thor. Ja, ook wel, Captain America. Wel natuurlijk, ja. Dat zijn allemaal bekende acteurs. Samuel L. Jackson. Samuel L. Jackson, dat is natuurlijk ook altijd een groot plezier om naar te kijken, vind ik. Dus nou ja, de cast gewoon 3. Hoef ik niet te lang kort over te praten. Nou, ik geef de cast ook 3 Oscars. Met name om de humor. Er zit humor in die film. Uit onverwachte hoek komen er een keer punchlines vliegen om je oren. Zinnetjes dat je echt denkt, wat? Hoe kom je erop? Ik hoorde zelfs een paar geniale zinnetjes waarvan ik echt dacht van, wauw. Ook echt van bepaalde acteurs. En die acteurs komen ook gewoon geloofwaardig over. Ook al is de film totaal ongeloofwaardig, wat er eigenlijk gebeurt, kan niet, weet je. Ja. Maar het gebeurt toch en ja, ik vond de cast geweldig. Ik vind ook die Downey Jr. vind ik ook geweldig. Ja, die vond Iron Man. Leukste. Lachen. Dus ja, 3 Oscars daarvoor. Voor de kast. Dan gaan we naar sfeer. Sfeer. Sfeer krijgt ook voor mij 3 Oscars. Ja. Sfeer was gewoon goed, je zat er lekker in. In het begin had ik wel heel veel moeite. Ik was ook erg moe. Waarom? Oh, je was moe. Ik was moe die dag. Ik viel in slaap helemaal in het begin. Na 5 minuutjes ik slaap van de bioscoop voordat hij begon. Oké. Okay. Kan eigenlijk niet, hè? Dat kan niet, eigenlijk niet. Ik schrok wakker op een gegeven moment. Oké. Okay. Het was, ja, de sfeer was wel lekker, maar ja. Typisch Marvel superhelden film. Ja. En dat doen ze goed. Ja, dat doen ze goed. Maar als je er niet van houdt, dan heb je een probleem. Ja, dan vind je het helemaal niks. Dan vind je het echt niks, hè? Nee, ik het is wel echt een Amerikaanse film. Ja, echt zo'n Michael Bay-achtige film. Ja. Transformers, Patriot-achtige superhelden. Ja, ja, ja. Maar goed, het is goed gedaan. Daarom geef ik het ook 3 Oscars. De sfeer zit erin. Ja, de sfeer zit erin. Kijk, als je niet van dit soort films houdt, moet je er niet naartoe gaan. Maar als je wel de echte Marvel-liefhebber is... Nou, dat is gewoon, ik zeg het gewoon eventjes, de natte droom van elke Marvel-liefhebber, deze film. Ja, toch? Nee, het was echt gewoon, wel veel actie, moet ik zeggen. Ja, alleen maar bijna. Bijna alleen maar actie, ik ken een half uur verhaal. Ja. En, als je meisje bent... 2 uur actie. Ik ken 1 meisje die erheen heen is geweest. En die vond het... Alle superhelden in 1 film. Vernieuwend is het niet, aangezien je de comic hebt, of de tekenfilm, ja. Die bestaat er al van. Nu hebben ze er een film van gemaakt, dus ja, wat moet je er dan van vinden? Dat heb ik altijd zoiets van, eigenlijk bestaat het al jaren, alleen nu een grote mensenfilm, zo gezegd. Ja. Maar we hebben het nu over films, hè? Over films. Dus niet voor de films. Ja, ik geef maar 2 Oscars, het concept. Ik vond het ook niet super vernieuwend. Er zijn meerdere van zo'n films. Ja. Of in ieder geval die in het straatje passen en dus... 2 Oscars. Het was wel goed.
Ja. Er zijn meerdere van zulke films. Ja. Of in ieder geval die in het straatje passen. En dus twee Oscars. Het was wel goed, het concept, maar niet vernieuwend, niks verfrissend. Nou, ik wilde het eigenlijk ook eerst één Oscar geven. Mm-hmm. Omdat ik eerst ook dacht van het bestaat al, weet je. Je hebt ook films waar twee superhelden in één keer in een film spelen. Ja. Maar aan de andere kant dacht ik toch, wat is toch wel gewaagd. Niemand durft het zomaar te doen. Dat is waar. Vijf superhelden. Je hebt gewoon Thor, je hebt Iron Man, je hebt de Hulk. De Hulk heeft al twee eigen films gehad, weet je. Ja. Iron Man heeft al twee films. Thor 2 zit er ook aan te komen. Ik bedoel, Captain America heeft zijn eigen film gehad. Ik bedoel, hoe ga je dat tippen? Je zou eigenlijk denken dat het alleen maar slechter kan gaan. Weet je wel. In dat opzicht hebben ze het goed uit. En dat hebben ze goed uit. Daarom geef ik het twee Oscars. Zo bedoel. Raden wij het aan? Als je ervan houdt, ja. Als het een beetje in je straatje ligt, ja, dan is het een hele vette film. Maar van actie ook. Hou je er niet van, dan moet je het ook zeker kijken. Hou je niet van vliegende superhelden met capejes en alles en majootjes, dan moet je niet kijken. Hij duurt lang, hè? 2:25 minuutjes. Ja, dat is het. Wel even. Volgens mij kan je wel je vriendinnetje ermee naartoe nemen, toch? Ja, als het een beetje van houdt. Ja, het moet wel een beetje van actie houden. Ja. Veel plezier ermee.